Meer opkomen voor de Zeeuwen. Voor de gewone Zeeuw, die denk ik veel te weinig gehoord wordt op dit moment. Liefde is het mooiste gevoel wat je kunt ervaren. En dat is gebaseerd op wederzijds respect. Omdat ik ben ervan overtuigd dat heel veel mensen niet begrijpen hoe de politiek werkt. En ik vind het een beetje mijn taak om daar wat extra duidelijkheid in te scheppen. Het asielbeleid. De PVV gaat dat oplossen door opvang in de regio te regelen. Voor een heerlijk bakje mosselen op Filipijnse wijze. Zo. Wat een aardige kerel ik ben. Niet juist. Het hangt van de randvoorwaarden af. Daar ben ik het absoluut mee eens. Sport. Een boek lezen. Nieuwsuur. RTL Nieuws. Meer inwoners in Zeeuws-Vlaanderen. Papieren krant.